Wil je een verticale stralen maken, verticale antenne, dan is een halve golflengte heel geschikt. Dat zou je dan bijvoorbeeld ook in het veld kunnen doen met een vlieger. Een eenvoudige draad omhoog trekken. Er zijn wel wat kanttekeningen bij te plaatsen. Kijken we naar de stroomverdeling van een halve golfantenne, dan is de stroom loopt zeg maar zo, als dit de antenne is. Dus hij is maximaal in het midden van de antenne. Dat is juist wat we willen hebben. We willen de stroomgedeelte zo hoog mogelijk hebben. Zou je dus een kwartgolfantenne doen, kom je zo uit, dan heb je dus juist de stroomgedeelte laag. Dus in ieder geval heb je het stroomgedeelte al op een kwartgolflengte hoogte. Kijken we echter naar de spanning, die loopt daar tegenaan op deze manier. Dat betekent dat hij aan de uiteinden een hoge spanning heeft en in het midden een lage spanning. Dus juist waar de stroom het hoogst is, is de spanning het laagst en andersom. Waar de spanning hoog is, is ook de impedantie hoog. Maken we een eenvoudige LC-kring, zoals op deze manier, dan is dus automatisch de top van de LC-kring, van de parallelkring, is al hoogohmig. Dus daar kunnen we de draad zo op aansluiten. Dan zitten we even met de transceiver die we willen aansluiten op een laagohmig punt. Dus we kunnen een aftakking maken op de spoel. Of we kunnen met een koppelwinding aan de slag. En de andere kant doen we eenvoudig met een grondpin. Zoiets als deze. Met zo'n grondpin. Het is wel handig trouwens met een grondpin als je daar een draadje, een flapje of wat dan ook aan doet. Dan is die ook weer terug te vinden in het veld. Dus dat is op die manier gewoon zonder meer te doen. Kijken we naar een praktische uitvoering. Dan is dit zo'n exemplaar. In een eenvoudig AMP bakje, plastic bakje gemaakt. De spoel had ik al. Dus die spoel heb ik ooit gemaakt, in dit geval voor de 80 meter band. En tevens met de afstemcondensator ook op de 40 meter band in te stellen. Dus ik kan zowel 80 als 40 meter band bereiken. Op de 40 meter band is dit uiteraard een hele golf. Als we tenminste voor de 80 meter band een halve golf doen. Dat betekent dat hij dus gewoon ook nog hoogohmig is aan het uiteinde. Want hij loopt dan gewoon nog een keer extra met de... Dan loopt hij zo dus. Als ik het even goed teken. Nee, is natuurlijk hoog aan het eind. Ja, zo. Dus dat werkt dan ook nog gewoon prima. Stel dus niet veel voor. Als we het schema ook vergelijken. Ik heb hier 2 boutjes gedaan. Waarop de draden kunnen worden aangesloten. 1 naar de grondpen. Waar eventueel ook nog een radiale net aangezet kan worden. Dus je kan daar ook nog een paar draden natuurlijk aan doen. Maar dat hoeft niet. En de connector zit met een koppelwing. Nogmaals, de spoel had ik al. Dus ik vond het handiger om gewoon even een koppelwinding eroverheen te doen. In dit geval 3 windingen. Misschien een beetje veel. Dat had misschien ook wel met minder gekund. Maar het is een hele eenvoudige antenne tuner. Die dus op deze manier een laagohmige impedantie omzet naar een hoogohmige impedantie. En vervolgens een halve golflengte aan een vlieger kan doen. Als vlieger kan je verschillende modellen doen. In dit geval heb ik een zogenaamde sledevlieger getekend. In het Engels ook wel sled genoemd. SLED. Daarmee is het eenvoudig te googlen om te kijken wat je daarvoor nodig hebt. Eenvoudig zelf te maken van een plastic zak en 2 stokjes. En als draad heb ik dan gebruikt 0,15 mm kwadraat. Dus gewoon dun. Met een klemmetje die ik dan op het boutje kan zetten. Voor de antenne. Het is niet aan te bevelen om de antenne aan de draad te laten trekken. Want zou die dan springen, dan komt toch de boel naar beneden. Het is niet heel stevig, 0,15 kwadraat. Ik zou het gewoon aan de vliegerlijn doen. Wel zo opstellen dat die om de zoveel centimeter, bijvoorbeeld of om de paar meter, bijvoorbeeld eventjes met een plakbandje of iets dergelijks, dat hij er een beetje aan hangt.
Een aardpunt is trouwens wel verstandig. Dat is de hele constructie trouwens. Dat die hier met een spoel is die voor DC in ieder geval aan de massa gehangen. Want er ontstaat wel statische elektriciteit. De wind die langs de vlieger strijkt, maar ook gezien de hoogte kan er hier statische elektriciteit ontstaan die afgevoerd moet worden. Doe je het op deze manier heb je er totaal geen last van. Doe je dat met ergens nog een condensator ertussen, dan kan het zijn dat er dus hoge spanningen gaan ontstaan die ook de transceiver kunnen beschadigen. Nou, ik hoop dat het op deze manier een beetje duidelijk is hoe het eenvoudig met een stuk draad en een eenvoudig tunertje en een grondpen, een leuke antenne, zeker voor in het veld, te maken is. Succes!